Goedemiddag nog steeds, hè. Goedemiddag volgens Newara Sranan. Ik zie dat er wat gebeurt op mijn Facebook, maar ja. Laat mij zeggen, goedenavond buitenland, goedemorgen in Azië en goedenavond, goedemiddag in Suriname. Ik probeer een half uur op Facebook te komen, maar ik word constant eruit weggehaald. Ik heb gezien dat mijn beeld ook anders is geworden. Ik weet niet wat het probleem is. Maar goed, ik ben weer live. Het is echt constant zijnde. Laat me niet zomaar beschuldigen. Maar ze zijn bezig. En ze proberen mij weer eruit te schoppen. Maar ja. Ze proberen het constant. Laat mij iedereen nog de beste wensen in het nieuwe Chinees jaar. De Year of the Dragon. En al mijn vrienden en kennissen nogmaals de beste wensen. Voor al die Chinese broeders en zusters. Mensen, ik ga jullie alvast zeggen, als je ziet dat ik eruit ben,
en ik ben eruit gegooid, dan mag je wel weten dat de personen, ik kan niet beschuldigen als ik het niet weet, dat ze me eruit gaan gooien. Ik had het al eerder gehad, maar ik zie dat op mijn systeem constant op mijn IP probeert mij te hacken. Oh my god, maar goed. Laat mij niet meer focussen daarop. Als ze me eruit hebben gegooid, dan ga ik voorlopig op YouTube gaan. En daar gewoon mijn live gaan doen op YouTube. Ik hoop dat ze ook daar gaan proberen, denk ik. Maar ik denk dat Facebook zo makkelijk is om weg eruit te gaan. Dus laten we zien. Er gebeuren heel wat politieke rommel. Ik noem het maar politieke rommel. Maar het lijkt alsof iedereen, als men wat ziet van mij, een live of zo, is alles politiek. Ik heb nog een van die dagen een live gemaakt, heel korte live. En ik kreeg appberichten op appberichten. Ik kreeg heel wat rare berichten op mijn comments. En ik vraag me in gemoede af, als wij als Suriname zo verder moeten gaan. En het mooiste van de grap zijn heel wat fake accounts die de berichten plaatsen. En we hebben ook onze mensen. En we zien dat er van één IP-adres zeker 30 Facebook-accounts hebben berichten geplaatst. Weet u, als goede dingen gedaan worden, dan mag je dat ook posten. Ik zeg vaak daarover. Maar dat men met negativiteit gaan wij niets bereiken. Ik heb het al eerder gezegd. Niet iedereen heeft 10 schone vingers. Ik ook niet. Heb ik ook vaker gezegd. Maar je ziet dat heel veel personen, en wat ik ook persoonlijk meemaak met personen, wanneer ik ergens ben, ook laatst nog, werd ik vies en vuil uitgescholden. Van jongen, de sanse takie takwalo, je takwalo MPP, in een shitaka president, die zei doe een morobong, lekker voorman sabede, de trouwen naar voorman. Ik heb toen gezegd van, weet je wat, als jij vindt dat deze president goed is voor jou, en persoonlijk voor jou, dan is het voor jou. Maar in het landsbelang weten 99% dat deze regering, en toevallig is president Santoki nu de president, dat hij alle verantwoordelijkheid draagt. Dat hij de man is, samen met meneer Brunswijk als vicepresident, zijn hoofdverantwoordelijk wat er nu gebeurt. Maar andere mensen zien het goed. Is hun ding. Maar ik weet niet waarom ze mij uitschelden. Mij vies en vuil uitschelden. Mijn vader en mijn moeder bijhalen. Om dat ook een deel van hun leven te maken. Maar ik geloof in heel wat natuur. Laat me het anders zeggen. En ik laat die karma voor hun. Hoe ze dat verwerken. Belangrijk is, wanneer je personen bespreekt, en ik zie heel wat riooljournalisten, laat me dat erbij zeggen, of personen die zich journalisten noemen,
en bepaalde personen interviewen en geen wederhoor toepassen. En dan heb je ook een paar personen. Ik wil de vrouwen niet gaan beledigen, want soms met dat, als een weer een koto of aan mij doe ik een vrouw en tak sani, is ook niet waar. Ik denk dat jullie een betere naam kunnen geven. Dat als er iemand bij je komt, maakt niet uit van welke politieke partij, want ze komen ook naar mij. En ze praten ook heel diep met mij. Dan is het ook aan jou gegeven, wanneer men ziet in jou als een persoon die een beetje leiding kan geven. Ja, dan kan je die dingen publiekelijk op een social media gaan zeggen, die toevallig een channel draait. En die meneer van Zwartenhoebrugstraat, die zegt die dingen gewoon. Hij vergeet dat die karma ook een keer met hem zal verrekenen. Het is niet goed wanneer personen van politieke partij of een man of een vrouw persoonlijke dingen met jou bespreekt. En dat heb ik bijna elke dag. Personen die in politiek zijn gegaan. Personen die uit politiek zijn uitgetreden. Uit verdriet. Uit dat ze zo hard hebben gewerkt. Hun bijdrage hebben geleverd. Met het positief denken dat ze iets beter konden doen voor hunzelf natuurlijk. En ook grotendeels voor Surinamers en Suriname. Dat ze ook Suriname op een bepaalde hoogte willen brengen. En niet de kans krijgen van hun politiek hooggeplaatste personen. En dat jij een soort uitlaatklep bent. En dat jij nu misbruik maakt. Wat ze aan jou hebben toevertrouwd. En als er ruzie is. Of die man directeur is geworden. Of die man minister is geworden. Zijn persoonlijke issues. Zijn persoonlijke issues. Niet kan bespreken. Je hebt mensen dat van politiek een rioolpolitiek willen maken. En we weten allemaal wat er gebeurt. En ik weet dat heel veel mensen die eten en die goed willen praten van regeringen of van personen die leiding hebben. Maar intussen gebeurt er heel veel. Heel veel mensen gaan op sensatie. Heel veel mensen gaan op persoonlijke toer. Regering komt, regering gaat. En we zien dat allemaal die komen een heel mooi verhaal vertellen. Maar als iedereen goed kijkt en als iedereen goed ziet en op onderzoek gaat, dan gaat u zelf zien wat er gebeurt. Mensen die goed willen praten over deze president, kan, mag.
Maar soms moet je dingen meenemen om dingen goed te zien. De president heeft een feest gegeven. En iedereen vindt het leuk en mooi. President mag vieren. Maar niemand vraagt van waar de gelden zijn gekomen. Hoe zijn de kosten betaald? Zijn er 10.000 roties gemaakt? Is er 800 kilo pampoen gemaakt? Zijn er 600 kippen gemaakt? Hoe zijn die bussen betaald? Hoeveel personen uit Nigeria zijn gekomen? Wie zijn die sponsoren? Nobody asks. Wanneer een kleine man of een minister, hij wil dat van Amafo niet vergeten, meneer Yogi, dan vraag ik van hieruit. Ik wil zien als meneer Yogi in de DNA weer gaat vragen. Zeg regering of minister van Financiën. Kan je Sranan, kan je die Sranan van me uitleggen? Hoeveel? Want er is 2 locaties gevierd. Je moet niet vergeten. Er is bij Paleis gevierd. En er is thuis gevierd. Laat een DNA-lid vragen met documenten van waar het is betaald. Hoeveel is betaald? Is er 1 miljoen betaald? Is er 2 miljoen betaald? Is er 10 miljoen betaald? En anderen vinden het erg. En als je niet wil volgen, moet je eruit. Toch? Want ik zie allemaal van die geweldige reacties zetten. Met alle soort fake ID. Huh? Ja toch? Je ziet ze ook. Ga lezen op mijn live. Met hun fake accounts. Dat ga je zelf zien. Want ze vinden niet leuk wat ik hier zeg. Dat er mensen worden gekocht en verkocht. Ik heb het al gezegd. Er wordt veiling met die gehouden. En de directeur van Staatsolie komt uitleggen hoeveel miljard en miljard. Kijk hoe lang Staatsolie bestaat. Ik ga het weer zeggen. We hebben Suralco gehad. 40 jaar lang. 50 jaar lang. Wat hebben we overgehouden? Vul maar zelf aan op mijn live. Hoeveel jaren hebben we goud in Suriname? Wie merkt het op? Vraag de DNA-leden. Vraag de ministers. En we worden duidelijk verkocht. Duidelijk. Jullie hebben toch die delegatie naar India gezien? Ik heb toch erover gesproken? En dan spelen ze, wanneer ze terugkomen, dan gaan ze hun hoofd schudden en dan praten ze over hoe goed ze zijn, coalitie en oppositie. Vul maar aan. Dit is de waarheid. Wanneer ik zeg, de low-hanging fruits, de low-hanging fruits, wanneer die chamars
en die chaprahas bezig zijn in de koffiekamer, ga op social media kijken naar hun handelingen. Je hebt mensen van de NDP die samenwerken met wetten, met alle soort dingen om kleine partijen, kleine organisaties, personen in deze samenleving. Ze denken, want ze zijn al goden geworden. Deze chamars. Ze denken dat ze al goden zijn geworden. En dan zitten jullie mij uit te schelden. Ga die dingen goed na voordat je me uitscheldt. Kijk naar je eigen personen in de VHP. Kijk je eigen mensen in de NDP. Kijk naar je eigen mensen in Partij Luhur. En ABOP. En vraag ze wat politiek is. Of dat politiek is. Voordat je mij uitscheldt. Kwestie SWM. Dan gaan weer anderen maar uitschelden. SWM. Ook politiek. Dat komt nog. Dat komt nog. Wie is er een politiek partij komt nog? Dat is op een andere page. Daarom zeg ik, jullie moeten ook daar gaan. Gaan kijken wat er gebeurt. Ga op Wie is er een page. Daar praat ik over Wie is er een. Daar praat ik over politiek. Wie is er een wat we zeggen. En we komen. We timmeren ook. Maar ik kan niet met loslosse en body komen en beloftes komen, brada. Hoor? We gaan daar ook praten. Komende week. Blijf volgen. Dan ben ik op Wie is er een page. Maar Newara page. Naar Opu Ai. Dit is een persoonlijke page. Wanneer ik op Wie is er een page ben. Dan ga ik daar politiek antwoord geven. SWM. U gaat zelf zien. Er wordt politiek bedreven. Umluku boom. Nono de wanika, probleem na nga watra. Paramaribo des, probleem na nga watra. Maar je moet ook kijken, al die watertrucks. Wie zit daarachter? Wie zijn de mensen die water komen leveren thuis, want je hebt water nodig. En die grof geld verdienen. Check dat. Check dat. Er wordt ook politiek bedreven met EBS. Wanneer ik met zaken ga komen, dat je jere. Tak ja, aan mij tak staan zomaar EBS. Er wordt daar gefrommeld. Onvoorstelbaar. SWM, onvoorstelbaar. Telestuur had ik een jaar erover. Onvoorstelbaar. Die service van Telestuur. En ik heb laatst vernomen, er zijn contractors nog en gebied. Wel Telestuur, directie. Jullie service, of laat me het anders zeggen. Die contractors die jullie hebben, die ook zo corrupt zijn en klanten geld vragen. Die denken dat ze goden zijn. Hun service is zo slecht
Ze communiceren zeer slecht. En wanneer ze bij klanten komen, dan mij doen expres sani, dan mij tegen jou, dat je ook kan EPR snel, maar je moet, als je 500 of 1000 betaalt, dan kunnen we met binnen regelen, dat uw dingen snel geregeld en die internet. Zo corrupt zijn jullie allemaal. Directie, telesuur, im yadi watu contractors fungwe. Jullie hebben dieven als contractors. Ze leveren zo'n slechte kwaliteit. En dan kan je telesuur niet de schuld geven, zeggen ze. Want ze hebben uitbesteed, outgesourced met een geweldige naam. Internet service is wel slecht. Want als ik geen link had rechtstreeks, kon ik ook niet naar live gaan. Maar ze proberen op alle manieren mij te boycotten. Allemaal met hoge salarissen. Ook EBS. Die salarissen die door ons wordt betaald. Tarieven gaan omhoog. Dan hoor je salarissen van 750.000 SRD per maand. Je hoort salarissen van 500.000 SRD per maand. Je hoort salarissen van consultants van 1 miljoen SRD per maand. Ex-EBS'ers die als consultant optreden. 500.000 SRD per maand. En dan zeggen jullie dat ik fake news geef. Politieke loyalisten die geen moer hebben betekend voor Suriname. Dan komen jullie lullen op mijn live te zeggen van, ja, wat heeft jouw regering gedaan? Wij zijn allemaal Surinamers. We maken het allemaal mee. Maar zijn jullie nog slapende? Slapen jullie nog? Dan heb je ook een ander bedrijf. Digicel. Daarom moeten jullie op jullie MB letten. Ga kijken wat je service is. Zo slecht. Dat wel Digicel voor het niet leveren van service, waarbij je 3-4 maanden al aan die Digicel zegt. Zeg die internetservice van je is zeer slecht. Dan moet je gaan betalen. Je moet die 2000, 3000, 1500 gaan betalen. En niemand controleert ze. Minister TCT. Wie controleert al deze dingen? Jullie worden geplaatst als ministers, als volksvertegenwoordigers, om dit soort zaken te kijken dat wij Surinamers, die gestemd hebben, en die weer naar een stembureau moeten gaan, want jullie gaan weer terug om te vragen. Stem op mij. Ik ben van de NDP. Stem op mij. Ik ben van de VAP. Ik ga het beter doen. Stem op mij. Ik ben ABAP. Stem op mij. Ik ben Perchelo Hoer. Stem nam tapu. Dan moet je gewoon zitten. Energie. Hoe zitten. Een sporter. Amangwa Holland kiest zijn paspoort. Hoe zitten. Wanneer de kalf verdronken is, gaat de president nu een platform voor sportorganisaties. En hoe hebben we mevrouw Letitia Frieste behandeld? Hoe hebben we Anthony Nesty behandeld? En dan praten we over sport. Zijn we vergeten hoe we onze eigen sporters behandelen?
onze heroes. Nee, wanneer we politiek hun kan gebruiken en misbruiken, dan is het voor een momentopname. Momentopname. Ja toch? Net als Sampi en allemaal. Mevrouw praat toch, campus. Geweldig. Rommel. Men gaat dadelijk ook politiek misbruik maken van die mevrouw. Want ze praat. Ze praat. Maar hebben ze gefilmd wat ze met het gebouw doen? Hebben ze gefilmd wat er daar gebeurt? Hebben ze gefilmd naar de waarheid? Hebben ze zich afgevraagd wat er daar gebeurt? Is het een campus? Of is het een short time? Dat is de waarheid, dat wil ik weten. Ga je op onderzoek. Dan wordt men boos. Want je mag het niet zeggen. Dan heb je mensen die zitten te filmen. Want het is een show. Politiek wil gaan misbruik maken daarin. Maar het is een studentencampus. Het is een verblijf. Maar alles willen jullie politiek gaan bedrijven. Alles willen jullie politiek gaan misbruiken. En iedereen. Ja, kijk. En de minister dit en de minister dat. En ook de ministerpolitiek. Ze begrijpen niet wanneer je daar zit, dat je voor iedere Surinamer daar zit. En we maken alles politiek misbruik. Want net als Pan American. Pan American, dit, Pan American. Pan American. Als die klokkenluider niet had geschreven, dan was het ook in een doofput. Wat ze vergeten, en ik hoop dat een aantal luisteren. En Sampi, ik weet dat je me volgt, je moet luisteren wat ik je ga zeggen. Want je weet niet eens dat Dave jou helemaal heeft ingepakt. Dave heeft jouw eigen ik zodanig in een hoek gezet dat jouw kracht, jouw geest begon te spreken. Velen hebben het niet door of hadden het niet door. Maar Sampi, je moet in je eigen politieke partij vragen welke minister, luister goed, welke minister een aanbetaling heeft gedaan. Je moet ook vragen welke DNA-lid op 6 stichtingen een huis daar heeft. Je moet ook in je politieke partij vragen. Je moet ook naar jezelf kijken in die spiegel. En het is fake news als jij daar niet bent geweest voor een woning. Kijk in die spiegel. Dan is die zogenaamde Obama ook niet daar geweest voor een woning. Meneer Sampi, komende week gaat een brief naar de PG. Niet als klokkenluider.
die 166 stichtingen, die daar een woning hebben gekocht. Dat heb ik niet over 105 stichtingen, die een woning daar hebben gekocht. Dan praat ik over 78 stichtingen. Mensen nemen het als fake news. Die daar een woning hebben gekocht. Cash. Cash on document. Dan ga ik ook de PG vragen. Hoe die gelden van deze stichtingen, politieke personen, aan hun vermogen komen. Want je kan geen DNA-lid zijn en je koopt 3 huizen en 4 huizen en je bent nauwelijks DNA-lid 2, 3 jaar. Dat moet je zeggen, Sampi. Sampi, dat ga ik je nog mooier vertellen. Ga ik je mooier vertellen, Sampi. Sabaku-project. Je moet daar ook gaan onderzoeken hoeveel daar is betaald door de staat Suriname. Of moet ik als fake news brengen? Je moet ook daar gaan vertellen, al die stichtingen, wie achter die stichtingen staan. Welke coalitiepartner van jullie hoeveel gelden zijn betaald? Want ik weet dat je de president en de VHP wil bespreken. Maar jullie zijn allemaal één. Allemaal één. De president denkt dat hij alles weet. Denkt dat hij alles weet. Dat ga ik je nog mooier vertellen. Project Reeberg, Sampi, ga onderzoeken. Pan American PPP project. Mensen hebben gekocht, ja. Daar is geen politiek, is verkocht. Daar hebben politieke personen in DNA en minister misbruik gemaakt van deze ondernemer. En ik probeer deze ondernemer te bellen, maar hij neemt niet op. Want ik wil hem interviewen. Ik ben geen journalist. Maar ik kan hem nog niet te pakken krijgen. Maar wat kiezen? Want we doen gewoon maar regel maar lukupade. Maar zo doen. Dan moet hij de waarheid komen vertellen. Sampi, je moet ook die eigenaar bellen. Is het meneer Ismaël, no? Nana Khan of Hassan Khan? Of Imar Khan of zo. Sampi, want je bent daar geweest. Als die kleine mannen van meneer Jokke, als fake news. Je moet hem ook vragen. Of nog mooier. Je moet in het DNA vragen aan meneer Noor Mohammed. Minister Owei. De project van Pan American in Wanica. Pan American project Nikeri. Waarom hij heeft geweigerd om niet te werken met deze regering. Dat moet je ook gaan onderzoeken. En waarom niet? Je moet ook vragen. Dan moet je aan de overkant kijken. En dan moet je die NDP mensen daar vragen.
die DNA-leden, een aantal van ze, waarom zou hun mond niet open doen? Maar dan moet je ook naar die oude contract kijken, wat was gesloten met die ex-minister van OW. En dan moet je kijken welke bank daarachter staat. En wat die herschikking is. Maar weet je wat je moet doen, Stampie? Want ik wil je geen politieke keuken noemen. Maar je bent wel een politieke papegaai. Je bent een politieke papegaai. Dat ben jij. Schrijf naar je voorzitter van de DNA, meneer B. Laat hij een commissie maken. Arkibong, wat alla contract doe je toch? Dan laat jullie ondernemer komen, de directeur van Pan American City. En dan laat je openbare vergadering houden. Dan je kan een commissie onderzoek Pan American. Dan laat de directeur met alle documenten komen. Jullie hebben ballen toch? Jullie spelen volksvertegenwoordigers toch? Laten jullie die man daar bij DNA komen in een openbare vergadering. Commissie Pan American met Juna Neng. Commissie Sabaku. Commissie Hanasles. Commissie Reetberg. En al die projecten die komen, je gaat zien wie erachter zit. Zijn diezelfde Chaprahas Sampi. Maar jullie vergeten dat jullie aan de macht zijn en aan de zijde van deze regering. Dan mag je zoveel babbelen. Babbels. Jullie babbelen, sensatie maken jullie. Vraag je voorzitter B om een hoorcommissie op te zetten. Om ondernemers te horen. En een aantal DNA-leden. Want deze president, ik weet niet als hij president is van het land, of zijn eigen president is, dat laat ik in het midden. Dat laat ik in het midden. Want hij zet zoveel platforms en zoveel commissies. Maar ga kijken wat die commissies doen aan al die voorzitters. Er gaan zaken naar buiten komen. Daarom zeg ik niet, ik wil kijken welke regering komt. En als die corruptie een keertje gaat stoppen. Want deze, hier corruptie zijn is Iguangadoro. En heel veel van die oppositiemannen zitten ook niet erin. Heel veel van ze. Wanneer wij vechten en jullie mij uitschelden, lachen ze ons uit. Zeg jongen, look hoe vaak de nanko heeft het de man. Look hoe dat we, a fake account af, is aber a busman toch. We kost me bijna 80 accounts heeft hij gemaakt. En dan zet hij 5 mensen die door de staat wordt betaald. Maar intussen zijn ze bezig al die auto's heel goed te kopen bij OW. En die meneer tekent die auto's. Zogenaamd zijn die auto's kapot. Maar vergeet niet, alles is gedocumenteerd. Gaan jullie verder met jullie fake accounts. Meneer Sampi, je lobby toch? Je lobby politiek papegaai Sampi. Mensen die me kennen, mensen die dichtbij van me zijn, daar een aantal houden niet van me. Wanneer ik ze de waarheid zeg, dat hij mij raakt nam. Wel, wat boos.
Wij moeten als samenleving, want ik denk niet dat ik mijn hele leven lang een eye-opener zijn aan jullie. Je moet zelf zien, wanneer mensen praten op social media en ze kunnen niet meer praten. Anderen praten, maar bellen wel op. Hé, meneer Ronnie Brunswijk? Ja toch, meneer Ronnie Brunswijk? Maar je speelt ook politiek. En ik begrijp het. Diplomatie. Wanneer je ziet een aantal van ze op social media komen, dan zitten ze personen hier te bellen voor money. Anderen worden betaald om ABOP te bespreken. Anderen worden betaald om VHP te bespreken. Anderen worden betaald om Pertjaloer te bespreken. Maar niet op de waarheid. Persoonlijk. Niet op politiek. Om hun te wijzen op hun fouten. Atek om een grong. En die minomita heeft hij $5 miljoen genomen. En er wordt politiek ermee bedreven. Dat de mego tek bakak go de bigi hap. Follow you. Dat zogenaamd kom ik op voor jullie. Zogenaamd met soruna passie. Zogenaamd aan mijn mening naar een NDP. Zogenaamd aan mijn mening naar een ABOP. Zogenaamd aan mijn mening naar een BEP. Naar alle de partij. Jullie moeten goed waken en kijken wat er gebeurt. En hoe check samen tegen. Yoshi, want mevrouw Peggy, ja toch, ex-minister ook, ze is nu bezig met kleine partijen. Ook een kleine dictator. Want ze denkt dat ze alles in pacht heeft. Houdt iets met oppositiepartijen. Want ze denkt dat, ja, zij hebben al zetels met een paar kleine partijen erbij, want ze hebben al macht. En trekt de partijen die zogenaamd niet aan de macht zijn geweest. En een agenda draait. Ja toch mevrouw? Ja toch mevrouw? U draait een agenda. En zogenaamd wil je geen president worden. Ja, en Jenny Simons is ook zwart-wit hoor. En ja, nee, ik moet voorzichtig zijn met Jenny Simons. Want je weet er man, je moet niet vergeten dat ding van die computers en scholen. Je moet niet vergeten hoor mensen. Maak je mond op, kom je media zeggen over Jenny Simons. Ja, en de man, je wil niet een gelling met para-industrie. En zo, dan want gebruik me. U saka unu. Want je document Jim kom. U Jim documenten. Voor bespreeksma. Ik heb het al gezegd, niemand is volmaakt. En dan zit je in een gebouw in de Kopenhagenstraat. Want nu zogenaamd ga je praten met coalitie. Dat zit Miss Peggy met de bami in de mond te eten. En als je er tegen praat, kan ze niet praten. Je mag niet praten. Je mag niet out of the box denken. En ze denkt dat ze alles in pacht heeft. Want ze was ook daar bij een van de Karasan voor een verkiezing. En ze heeft alles OAS. Ze is God geworden. Maar chocolade mars weet jij wat. Internationale binnenlands veiligheidsdiensten. Nationaal veiligheidsdiensten.
internationale veiligheidsdiensten, inlichtingendiensten. Dat is zo'n dik dossier van jou, van jouw 3 agenda's. Wat de buitenwereld niet weet, wat die low-hanging fruits niet weet, wat de mensen van Latour niet weten en Flora, weet ik toen u minister van Justitie was. En dan meen je zogenaamd met mensen. Ja, beter hadden ze moeten hem opsluiten hoor. Je play wahoigiri. Wahoigiri we play. En daarom mag naam Pusing wordt niet uitgenodigd toch. Want jullie zien me als een boeman. Ik ga alles aan Sranan vertellen toch. Ik ga alles aan die mensen van Flora vertellen. Ik ga alles aan die mensen van al die kleine, die zogenaamd waar jullie stemmen gaan zoeken. Want je wil een president worden. Je wil een vrouwelijke president worden. Nee, ik kan zaags man. Nee, ik heb geen ambities voor president. Maar je derde agenda. Ik moet ook een keertje Dave gaan spreken. Kan je op een nummer van Dave, kan je me bel, die meneer Dave, die mensen ook interviewen. Dat ze gewoon vragen moeten stellen. Kan je moet me gamma apparaat naar een systeem voor me. Je moet alleen maar ja en nee zeggen. Dan ga je zien wat eruit gaat komen. De knappe lee, de donge lee, de yang lee. De mij lee. En het volk kijkt naar hun. En dat soort mensen kijken jullie elke dag. Mensen die op sensatie zijn. Mensen die jullie verkopen. Nationaal, internationaal. Want allemaal komt met een lulverhaal. Licht in de tunnel. Zoveel miljard olie. 450.000 mensen. Jullie gaan er geen moord van merken. Niets gaan jullie merken. En wij gaan blijven vechten. Op social media. We gaan blijven vechten. Jullie gaan me uitschelden als jullie me ergens zien. Want jullie vinden je bent die man en dat man. Want je vindt die goed. Dan zijn we wel 5 jaar verder. En men leert het niet af. En velen zijn blij. Dan moet je kijken wat een aantal chamars en chaprahas, personen in politieke partij, alleen dat zij president en vicepresident willen worden. Desde ching, desde ma, desde pa, sosof kondrape, voor vernietig. Want to libisma in a congregatie. Want ze hebben belang. Ze hebben belang. Geen nationaal belang. Anationalisten. Check. Is je van mij takang toch? Je check om het ding. Zij verreed. Check je eiluko. Check je eiluko. Dat was tegen me baka. Wan jari. En mi hoop dat ik ook de ouro life voor me. Samitaki. Anderen zijn bezig SLM kapot te maken. Anderen is bezig LVV kapot te maken. Anderen zijn bezig TCT kapot te maken. Alleen om belang voor een paar mensen. Alleen belang voor een paar mensen. En niemand komt op. Niemand komt op.
Sampi, jongen. Sampi, jongen. Milo biera. Milo feibe. Maar mij ben je een verkeerde partij, jongen. Maak een partij of ga naar Beb. Ga naar Beb, jongen. Hoor, want je echt. Mi hoop dat je kan een waarheid. Ook canapé. Era ook canapé. Mensen, je ziet dat ik stil ben toch? Er gebeurt heel veel. Er gebeurt heel veel. Wanneer je zit met een fake gezicht, blijf voor jullie onthouden. Ik ben ik ben dinsdag op Sranan page. En dat gaat een boodschap zijn. En dat is onze politieke partij Sranan. En daar gaan we onze mensen die bewust willen worden, op onze Sranan. We komen met ons programma. We komen met onze leden. En dan gaan we kijken daar wat het van wordt. Ik zal blijven praten. Ik zal blijven kijken wat er gebeurt. En ik hoop dat jullie wakker worden. Want er gebeurt heel veel. Ook met die Carta Money. Ook met die sociale pakketten. Er wordt flink gerommeld. En ik hoop dat Sampi dat ook een keertje gaat onderzoeken waar al die gelden gaan. Wie die pakketten bestelt. Wat in die pakketten zit. Is het nodig? Want regering of de aantal personen die nu aan de macht zijn, die zullen het anders doen. Die zullen het anders doen. Mensen, een heel prettige dag. Voor de mensen in het buitenland, helemaal bedankt. Voor de mensen die een bijdrage doen, dat ik een onderzoek doe, kost heel veel geld. Maar ik moet mijn sponsoren ook bedanken, die mij vreselijk ondersteunen om zaken echt te onderzoeken en dat door te sturen naar internationale organisaties en nationaal. Voorlopig doen ze niets wat we hier doen. Ze onderzoeken niet. Alleen als je geheim blijft en als geheime klokkenluider dingen doet, zie dat het uitkomt. Dus laten wij allemaal goed kijken wat er gebeurt. En laten we bewust worden. Laten we één worden als Sranan, als Sranan Uma. En check Sranan page. Een van die dagen ben ik live daar. En ik wil nogmaals iedereen bedanken voor de kleine, de grote en alle bijdragen die ik krijg om zaken goed te onderzoeken. Mensen, lobby. Blijf mijn video sharen. En dan wil ik zeggen, ciao. Sranan